Dus het idee dat ik heb is van, we hebben een paar jaar geleden, dat is al lang geleden, hebben we over die AirNet hier bezig geweest. En wij moesten toen toch vertellen hoe dat je dat van binnen, wat dat werkte. Want dan heb je dan die koppeling hier. En daar zitten dan allemaal ringen in en zo. En op de een of andere manier moesten wij toen laten zien hoe dat we dat gingen doen. Maar op die moment waren er nog geen 3D's. Want natuurlijk, als je een 3D hebt, gelijk als hier, dan is dat gemakkelijk. Maar soms moet je creatief zijn op een andere manier. Dus als ik dan vertel van, kijk, we hebben die koppelingen en ik wil het hebben over creatieve technische communicatie. Dat wil niet altijd zeggen dat je grote spectaculaire dingen moet doen, maar dat de creativiteit heel dikwijls in heel kleine dingetjes zit. Hè? En wel, deze, dat is toch gedaan gelijk als we dat gedaan hebben met Charlie Chaplin. Dus de scène is, dit is een filmset. En de regisseur, dat is de ene hier, die wordt kwaad tegenover de beul, want die kan niet goed met zijn bijl weg en die gaat dat voordoen. En op die moment komt Charlie Chaplin er dan in. En dan komt Charlie Chaplin en die bijl valt vlak achter zijn hielen naar beneden en die gaat weg. En dan komt hij ook terug en dan valt die bijl echt zo vlak voor die zijn voet. En dus hoe dat ze dat gefilmd hebben, dat was dus helemaal geen risico of dingen. Dus een truc dat ze daarvoor gebruikt hebben, ze hebben die achterstevoren gefilmd. Dus hij komt zo, hij stapt over die bijl. Dit is nog een truc met een hoed. Bijl naar boven. En als je die dus in de andere richting afspeelt, dan krijg je dus een perfect... Jups. En dan kan hem nog zijn hoed naar boven gooien en zo verder gaan. Maar wij hebben dat toen gebruikt voor ons AirNet uit te leggen hoe dat die koppelingen ineen zitten. Dus dat is die buis, die koppeling. En dan doen we dat zo en we trekken dat open. Voilà. Dus in het echt kan het ook nooit dat als je dat open trekt, dat dan al die ringen in één keer zo meegaan naar achter. En dat hebben we dus eigenlijk ook zo gedaan. We hebben die ringen dan, we hebben dat op een set gedaan. Dus gewoon wit licht, alles uitgelicht. Camera er recht boven in dit geval, topshot erop. En dan hebben we die ringen die daarin zitten allemaal zo gelegd. En dan hebben we van hier gewoon erop gekomen, naar daar bewogen, zo gedraaid dat het terug vast zat. En dat effect dat werkt eigenlijk heel goed. Dus dit is zoals we het gefilmd hebben. En dit is dan uiteindelijk wat het in de animatie dan later gebruikt is, in de training. Want dan, eens dat je dat hebt, dan kun je daar gaan aanduiden. Dan kun je daar een animatie bovenop leggen. En ik vind dat een tof idee om te zeggen van op die manier kun je ook creatief iets uitleggen. Zullen we dat opnemen? Oké, goed.